2017 heb ik nog een keer mijn vader gebeld, want na 2 weken later komt een suikerfeest. Dan mijn vader helemaal neemt geen telefoon. Ook ik heb 3 broers, ik heb mijn broers gebeld, ze ook pakt geen telefoon. Daarom ben ik heel beetje onrust. So about 2 weeks later, when it was almost, how do you translate that to English? Like the end of Ramadan, like the 8th. Na de Ramadan eerste feestdag. Yeah, so like the end of Ramadan, basically. I tried to call my father again, and he didn't pick up multiple times. So I tried to call one of my 3 brothers, none of which also answered their phone, which is when he actually got very worried. Daarna heb ik mijn vrienden die woont in de Beijing, de hoofdstad in China. Daar werkt ik heb hem gebeld. Kun je vragen mijn ouders wat er happened? Wat is het probleem waarom zij pakt niet mijn telefoon? Mijn vriend heeft mijn vader gebeld. Mijn vader helemaal pakt geen telefoon, maar mijn broer enkel gepakt de telefoon. Hij zegt niet meer ons bellen. Please niet meer bellen. Vanaf het laatste gesprek en de telefoon uit. So then I called a friend who works in Beijing, and that guy picked up the phone, and he asked him, can you call my parents, please? I can't reach them. He called his father, and he didn't pick up, but one of his brothers did pick up, and he told his friend, just don't call again anymore. Yeah, that's it. Dan ik wacht tot de einde 2017. Ik heb helemaal niks gehoord. Niet alleen ik, alle mensen die in het buitenland wonen, helemaal geen enkel contact van hun familie in de East-Turkestan. Begin 2018 is er nog verschillende manieren. Ik heb om te proberen om mijn familie contact op te nemen, maar alles gaat niet lukt. So about the end of 2017, I tried again, and nothing worked. And then I found out that basically all the people living abroad could not contact their family still in the province, in East Turkestan. And also in 2018, I tried in a few different ways, and none of them worked. Daarna heb ik de Nederlandse regering of andere buitenlandse zaken op contact opnemen. Hoe kan ik mijn familie zoeken? Ook ik heb mijn werkgever ook gevraagd, alsjeblieft kun je mij vragen met de diplomatieke of andere weg. Kun je vragen of mijn vaders en mijn familie nog steeds leven of concentration camp. Maar ik heb helemaal geen informatie gehad over mijn familie. So after that, I tried to contact actually the koning. Wie heb je eerst gecontact? De koning of de diplomatie? Nederlandse regering. The regering. Okay, so first I contacted the Dutch government to see if they could find a way to contact my family. And after that, I also discussed with my boss to see if there was some kind of diplomatic way, if we could, through the embassy, maybe contact my family. But none of those worked. Daarna 23 juni 2018 heb ik begint met de peaceful demonstration in de Nederlandse parlement in Den Haag. Zoals alle foto van mijn familie die onderstand deze mijn familie, mijn vader, vader, moeder en de broers. Ook zijn de vrouw van mijn broers, ook hun kinderen. Alle foto's zo staan. Ik heb het Nederlandse parlement voortdurend 5 dagen gedurende gedemonstreerd. So after that, I started my peaceful protest, and I did that first in front of the Dutch Parliament in The Hague, and I put all of these things, and below you see the pictures of the family, of his brothers, sisters, father, etc. And he spent 5 days in front of the Parliament
just protesting there alone. Daarna ik heb soms voorzitter van de politieke partij ook gesproken, wel veel de parlementlid, Tweede Kamerlid, ook andere minister ook gesproken. Ik heb flyer uitgedeeld. Deze onderwerp is, ik weet niet, misschien u weet, misschien u mij helpen. Zo het zijn de flyer uitgedeeld aan alle mensen, soms de Tweede Kamerlid, soms minister, soms voorzitter van de politieke partij of de mensen die op straat lopen. So I spoke to some of the representatives of the main political parties or people like members of the parliament who obviously came in and outside of the building to know if they maybe know. Like, do you know where my family is? And he also spoke to people on the street and he informed them about this, but nobody would help him about that. Daarna, ik begin deze Nederlands parlement werkt door de week, maandag tot vrijdag. Dus de hele week, 5 dagen, ik heb gedurende naar protesten. Daarna, ik heb gewoon de werkende waargenomen. Door de week ga ik werken, één weekend en zaterdag en zondag ga ik naar Amsterdam. Tot nu, elke zaterdag en zondag demonstreren tegen de Chinese onderdrukking. So the parliament only works throughout the week, from Monday to Friday. So that's why he spent there the full 5 days. And after he resumed work, because he works from like Monday to Friday, and then now, ever since then, every weekend on Saturday and Sunday, he's protesting in Amsterdam the whole day, every single weekend, every Saturday and every Sunday against the Chinese oppression. Tussentijd ben ik één keer naar United Nations in de Genève ook geweest, daar aan de conferentie ook meegedaan. Daar ik ook voor door in de United Nations ook staat mijn foto van mijn vader en de moeder, zoals dat was mijn familie met de lid en de Oeigoerse vlag. Daar ook wanprostelijk de protest ook gedaan. So actually only one time I went to the United Nations in Geneva where there was a conference at that time and I stood in front of the door with a flyer with a picture of my family and the Uyghur, the East Turkestan flag behind me to ask again where is my family, this time in front of the United Nations. Maar tot nu, ik heb helemaal geen contact met de familie, ook helemaal niks gehoord. Ik weet niet, nog steeds die al leven gevangenis of concentration camp. Daarna heb ik nog een keer met de Nederlandse regering of buitenlandse zaak of koning een brief gestuurd. Alsjeblieft, ik heb een Nederlandse nationaliteit, ik ben de volk van de Nederland. Please mij helpen, mijn ouders contact opnemen. Maar ik kreeg een eerste brief. Wij kunnen jou voor je niks doen, maar wij gaan op de beste manier met de Chinese regering praten over de mensenrechten situatie in China, in de Oost-Turkestan. After that, I actually sent a letter to the King of the Netherlands to tell him I am a Dutch citizen, I have a Dutch passport, please help me to find my family. And the King responded to him saying, I cannot do anything for you, I cannot help you, but I will do my best to see if the foreign ministry can do something. Daarna ik heb nog een korte video gemaakt, waar is mijn family? Nu, bijvoorbeeld in de Amsterdam, heel veel mensen vragen mij, waarom in China geen internet, geen social media, waarom jullie gebruiken geen WhatsApp, geen Facebook, Skype, zoiets. Maar ons land in de Oost-Turkestan alles helemaal verboden. Als iemand use WhatsApp of Facebook één keer voor deze en de probleem, die mensen direct gaan concentration camp of gevangenis zitten. So in Amsterdam, when he does his protest, people sometimes come to ask him why in China don't you use Facebook, WhatsApp, all these kind of social platforms.
even though there are ways to do it through VPN. But then in East Turkestan, the prohibition is so much higher that if they catch you using it once, if you use WhatsApp once, they can actually send you to one of the concentration camps. 3 weken geleden heb ik nog een keer geprobeerd met de Nederlandse regering en de buitenlandse zaak nog een brief gestuurd. Alsjeblieft, kunt u mij helpen? Ook ten eerste mijn familie kent u wieder. Ik heb tijdens de Amsterdam Dampre geprotesteerd. Ik heb gedwongen worden door Chinese mensen. Soms met spijten, vloeken, ook bedreigd mij. Ik kill you, fuck you, weg. Dat is een hele rare woorden. Ik heb bedreigd, soms ik krijg een telefoontje, die telefoon bedreigen. Nog in de mijn omgeving. Ook de Chinese spion altijd mij achterlopen. Ik heb het 2 keer daar ook gezien. Dan ik heb de politie ook gebeld, de politie ook aangebeld. Amsterdam politiebureau ook in de omgeving ook politie ook aangebeld. Die alle bewijzen, ik heb nog aan de Nederlandse regering en de buitenlandse zaken alles gestuurd. Dan de Nederlandse regering geeft me de antwoord, vorige week kreeg ik de antwoord. Als jij nog verzoek ons indienen, wij gaan voor jou doen. Maar toekomstige situatie van jouw familie, misschien jouw vader, moeder, door de Chinezen en de doodstraf krijgen. Dan wat gaan wij doen voor jou? Okay, so during his protests, about 3 weeks ago, he sent another letter to the Ministry of Foreign Affairs to help him about this. And what also happened lately is that many Chinese people would come to him and his peaceful protest, and they would start spitting at him, they would start cursing at him, they would start like physically threatening him, telling him I will kill you, fuck you, etc. And also they would try and follow him in the streets and like give him phone calls and threaten him like with death, etc. And he informed the police, the Amsterdam police about this, and again the Ministry of Foreign Affairs gave him a reply saying like, okay, we will help you, we will try and do something. But at the same time, your family, we can't guarantee their survival, because if maybe if China finds out that it is you, then we don't know whether we can actually like make sure that they will not be killed by the government. Goed ritme van de Chinese etniek zeevrouw. Als ik in China was, misschien krijg je een doodstraf, misschien krijg je de gevangenis of concentration camp. Daar ik verlies mijn familie, vader, moeder, nog kinderen. Alle kinderen scheiden van hun familie naar de orphanages gestuurd aan China. Heeft net aan u gezegd toch? Daarom, voor deze situatie, ik heb hier blij gekregen Nederlandse nationaliteit, ik heb Nederlandse vrijheid. Iedereen kan alle dingen kan doen. Daarom ik elke zaterdag, zondag, gedurende protesten, dus meer dan 10 maanden. In de winter, zomer, als er regent, sneeuw, ik ga niet stoppen met protesten. Gedurende daar protesten door hele mensen nu kent mij mee. So I don't know what would happen if I went back to China. Maybe they would actually give me the death penalty. Maybe they would put me in prison, or maybe in one of the concentration camps. I'm very grateful that I got the Dutch nationality, that I got Dutch citizenship, and that I am able to do all of these protests every weekend. Doesn't matter rain, snow, I'll still do it. And that the Netherlands is actually one of these countries where you can do these things, which is very grateful for, because this is one country where you don't face oppression for your opinion, and where you can actually have freedom in that way. Tot nu, ik heb 3 aan de Nederlandse steuners. Zij helpt mij elke zaterdag met mij samen protesteren. Alle 3 Nederlandse mensen, de humanity mensen.
come and help me every Saturday to do the protest together with me. There are 3 Dutch people who work in humanitarian, do humanitarian work. Daarom ik heb zo blij dat je mensen mij helpen. Anders, ik ga nog uitleggen mijn de poster. Dit poster is dit poster is alles prominent voor aanstaande Oeigoers. Professor, journalist, artist, businessman, alle Oeigoers die zijn. Die mensen nu alles in een concentration camp. En de Chinese regering zegt, wij hebben geen concentration camp, maar heropvoedingskamp, training camp. Denk, these people need to train. These people need to train als professor. Yeah. En ik heb in de boek hier. Alright, so these people are all prominent Uyghurs. They're highly like intellectuals, professors, journalists, poets, scientists, who are all in the concentration camps. And China says that they are not concentration camps, they are re-education camps. And you have to ask yourself the question, do these incredibly highly educated people need a new education or not? Anderhalf maand geleden in de Chinese en de buitenlandse voorzitter gezegd in de China en de grootste vergadering, wij hebben geen concentration camp. Wij hebben een training camp. De Uyghurs people, alles laagschool gezeten. Daarom wij gaan die mensen re-educate. Wij indienen voor de goede werk. Dat ik zeg, ik zou staan deze, zo staan, Chinese buitenlandse zaak. Die mensen nodig de education, die mensen, waar is die mensen? Ik heb deze zo korte en de tekst, die foto zo staan, put in de Twitter, na 15 minuten, mijn account geblokkeerd. So he went to this, there was a conference just 3 months ago? 1.5 months ago, in which China denied the existence of these concentration camps and said that they were training centers because Uyghur people, most of them only have a very low education, so this would increase their chances of getting a good job, getting a good work. And he asked if these people, whether they really needed that given their credentials. And after, what happened? Nee, de Twitter-account is geblokkeerd. Your internet account. Twitter. And just 15 minutes later his Twitter account was blocked. Ik heb niet enige boek, maar ik heb veel boeken. Maar dit is heel belangrijk over de Oeigoerse cultuurboek. Die we straks gaan gaan zien. Die boek voor deze mensen geschreven. Deze professor in de Xinjiang Universiteit. Hele bekende professor. Hij heeft die boek geschreven, daardoor die mensen gevangen zijn. Die mensen al gepensioneerd. 73 jaar oud, nu in de concentration camp. So this book is a book about the Uyghur culture, and it's a really nice book which you can all look at later. It is written by this guy who is a professor, who was a professor at Xinjiang University. He was retired by the time they arrested him, and they arrested him for writing that book because it was about promoting the Uyghur culture and showing what it is. So even though he's retired and already 73 years old, he was still sent to the camps. Anders die mensen is de Oeigoerse heel bekende christelijk leider. Mohammed Sayyid Kamallah. Hij is 48 years old. This is a sorry. This is a very prominent religious leader, a religious scholar, sorry, in East Pakistan, and he's only 40 years old when he got Hij is in de concentration camp time. And he is actually in one of the camps. That one has been confirmed. Dus jullie kunnen zoeken aan de foto's, video, en die mensen alle kan zoeken in Google. Alles voor dit is professor, ook voorzitter Xinjiang University. Die ook. Alles professor, alle mensen. Tot nu, wij krijgen informatie 350 prominent Oeigoers in de concentration camp.
So if you were to Google these people, you would find a lot of information about them. That's how important they were, mostly for universities and stuff in East Turkestan. And right now, the information is that more than 350 of these highly educated intellectuals have been arrested or put in the camps. And these you reconstruct something as a No? Deze mijn foto, ik heb net gezegd, ik ben naar Genève geweest, in front voor in de United Nations gebouw, daar ik heb protesteerd. Anders deze, kijk maar deze. That's the article I just told you guys about, the 48 ways to get sent to a concentration camp. And this picture is of his protest in Geneva in front of the United Nations building. And the Wall Street Journal wrote about him there. Dit is alles tot nu meer dan 200 concentration camp gevonden in de met satellite foto bevestiging. Yeah, so with the usage of satellite photos, they already located more than 200 of these concentration camps in the region. Die is hele bekende foto, die to vergeleken foto in deze concentration camp Tweede Wereldoorlog in Duitsland en de concentration camp in ons land. So this is actually the most famous picture about this crisis, and in this way they compare it to the concentration camps in Nazi Germany, and as you can see, it looks very similar. Dus mensen in de concentration camp is vermoord, hersenspoelen en gemarteld worden. Dus Chinees zegt alleen de heropeningskamp, maar mensen toch gemarteld, vermoord nog, gedwongen worden en verkracht. So what happens there, people do get murdered, killed, but they also get very brainwashed in these camps and tortured, and also practices such like rape happen regularly. En deze TV, die foto is, deze mijn country naam is East Turkestan. East Turkestan, jullie weten Tibet, ja? Maar everybody knows like what happened in Tibet. Tibet, maar East Turkestan, yes. niemand weet dit, ja. East Turkestan is 2 keer is onafhankelijk geweest, ja. Na 1933 en 1944, 2 keer is onafhankelijk land geweest. Daarna bezit door de China. So East Turkestan was a separate sovereign country twice, once in 1933 and once in 1944 again, after which it got taken over by China, communist China. East Turkestan is 40 keer zo groot als Nederland. 40 keer. It's 40 times as big as Holland. Dit is onze land vlag. Dit is onze land vlag. En de Chinese de population is 11 miljoen, maar het is wij niet erkende 11 miljoen. Daar is minder 25 miljoen Oeigoeren wonen. Okay, so the official statistics, which I just said was 11 million, but apparently it's more than 25 million, but those are unofficial and not recognized by the Chinese government. En deze TV map, één map is nu, die map staat in Xinjiang. Die andere map is 100 jaar eerder, die map zit hier East Turkestan. So there's 2 maps, both about trade. The first one is from now, and there it says, on the same area it says Xinjiang. But if you look at the map of 100 years ago, it looks the same area and it actually says East Turkestan. Okay. And the Xinjiang is means is a colonial name, means new country, new territory. So yeah, it's a very colonial name because Xinjiang in Mandarin means new country or new territory. En dit is eigenlijk de mijn foto, maar de alle mes is heeft bekende minen. Straks kunnen jullie kan zien deze. Nu tegenwoordig situation in de Oeigoeren. Yeah, so this is a drawing he made himself of himself, and the knives
that are inside his bag, you can come later to see what it all means, are things that have been happening to all Uyghurs in worldwide. Dit is Ilham Tohti. Ilham Tohti is ook vooraanstaande Uyghurs econoom. He is a professor of Beijing National University. Hij beoordeelt levenslang. So this is Ilham Tohti. He's an economist and like a professor was a professor at the Beijing National University, and he actually got imprisoned for life on separatism charges. Hij heeft 2 keer een mensenrechten prijs gewonnen. And he won a human rights prize like 2 times already, like no art. Straks jullie kan iets vragen, gewoon mij vragen. Later, if you have questions for him, just ask him in Dutch or if it's in English. Ja, I'll be there. Anders, ik heb nog een petition. And he has a petition if you guys 3 want to soort sign petition. it. One of them is a United Nations Human Rights Officer. Others is the Europa Parliament Human Rights Office. So one is for the the United Nations, the Human Rights Commission, and the other one is for the European Parliament, also for their Human Rights Commission. Anders, ik heb nog andere, maar deze hoef ik jullie tekenen, maar ik laat jullie zien. This is something else that you can put something on if you don't have to. Ik laat zien, deze is totaal is 5 wit sheet. Tot nu, ik heb meer dan 70 talen mensen hier opschrijven. Bijvoorbeeld mensen komen, wat ga ik voor u doen? Dan ik zeg, kunt u hier precies schrijven, Free East Turkestan, China Stop Concentration Camp in East Turkestan, occupied by China. So he collects quotes being freedom for East Turkestan, China Stop its concentration camps, and he tries to collect them in all languages. And by now he has about 70 languages. Yes, nice. Okay. So if you guys have another language, you're always welcome to put it. And you can come and... Anders, vanaf dit jaar, ik heb die t-shirt vergeten. Ik heb heel veel mensen vragen mij, wat ga je voor je doen? Wat gaan wij voor de Oeigoeren doen? Dan ik neem de t-shirt, voorkant is boycott Chinese products. En de Free Uyghur, sell Uyghurs. Achterkant, boycott Chinese One Belt One Road project initiative. En de Free Uyghurs, save Uyghurs. Dan ik heb ook mijn Facebook pagina ook bekend gemaakt. If you support me, please don't buy Chinese products. Dan soms mensen vragen mij, alle spullen komen uit China. Jij moet reals worden. Dat is een goede vraag, maar mijn verzoek is niet kopen en de Chinese merkdingen. Bijvoorbeeld niet de Huawei telefoon, toch? Huawei, iedereen weet dat Huawei is een gevaarlijk telefoon. Dus voor de Huawei niet kopen, een andere telefoon, bijvoorbeeld Samsung, iPhone of iets ander merkje. So people sometimes come and ask him, what can we actually do? And there's many answers to this, but what he says is just stop buying Chinese products. Like he has a T-shirt which says like boycott Chinese products. So he says like if you really want to do something, it's to boycott this, boycott the One Belt One Road initiative, because that's what it all depends on. Like don't buy from the Chinese market. That's how you can actually help people like him. Oké, dank u wel jullie aandacht voor mij te uitleggen. So now I want to just kind of have a break, pizza, and I will just show like a slideshow of some pictures that I took in East Turkestan, as well as some of that Nina very kindly shared with me from her trip. And there will be some music from a typical Uyghur instrument that's called a dutar. And it sounds really cool. Yeah, na de lunch.
avondeten. Ja, jullie ik heb ook soms dingen meegenomen. Jullie kunnen deze even kijken. And if you guys want, you can have a look at these as well. Tegenwoordig situatie in after East-Turkestan. Dit is alles. They're all like little papers about the situation right now. So you're welcome to have a look at them. And also I actually brought 2 books which you're welcome to borrow or have a look in from my own collection. One is a book called Xinjiang and the Modern Chinese State. It's a pretty academic book to try and understand it all. And this is an older book called Silk Road. And there's a lot of pictures inside. Doesn't actually matter, of like how Xinjiang looked before any of this started, and there's a lot of really nice, beautiful pictures which you just really won't be able to find anymore these days, unless in a very commercialized, non-authentic way. So feel free to also have a look at those.